tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning. 10:40. Ik was om 8 uur wakker. Ik had geen zin om mijn nest uit te gaan. Het is dag 7 van deze reis. Ik ben in Limburg aan de Laan nu. En ik ga straks naar Metz rijden. Ik kan deze kamer de hele dag aanhouden. Maar ik kan vanavond ook inchecken in Metz. Dus ik ga zo even naar de winkel rustig aan doen. Ja, dus van Duitsland naar Frankrijk. En dan zit ik daar morgen nog de hele dag. En dan gaan we door met de reis. Gerrit is inmiddels denk ik alweer thuis. Of in ieder geval in buitenpost. Met de bus leeg en zo. Nou, even bij een of ander winkelcentrum. Mega sokken gekocht. En washandjes. Kamertjes leeg. Ik heb geen zin meer om hier te zijn. Ik ga lekker een stukje rijden. Dan ben ik morgen gewoon de hele dag relaxed in Metz. Want ik kan dus ook morgen gaan. Maar dan moet ik morgen eerst heen rijden. En dan moet ik slapen. En dan moet ik 's nachts weer rijden. Dus ik ga liever nu. Dan kan ik morgen daar gewoon chillen. En ze zijn hier aan het verbouwen in het hotel. Dus het is hier vette herrie. 277 kilometer. Nou, lekker dan. Er zat maar 1,2 bar in het bandje. Zo. 5:45 aangekomen in Metz bij Campanile. Geweldig. Dus over 30 uur ga ik hier weer weg, zeg maar. Voor de beeldvorming. Dit is buiten. Lijkt wel een leuk huisje zo. Hoppakee. Je hoeft niet ver te zoeken naar je bed. Nou, helemaal prima. Ik ga eens even wat orde scheppen in mijn eigen chaos. We zijn nu 7 dagen onderweg. We hebben aanvoer Oostenrijk gehad. Terugreis Oostenrijk. Halverwege uitgestapt in Limburg aan de Laan. En nu ben ik in Metz. En wat gaat er nog komen? Even kijken. Ik ben hier tot morgenavond. Morgenavond komt er een aanvoer van een bus. En dan rijd ik naar Franse Alpen. En dan slaap ik daar. En dan na 9 uur rusten ga ik naar Genève rijden. Zet ik de bus neer. Ga ik weer slapen. En dan de volgende dag met het vliegtuig naar huis. En dan is het dus inmiddels maandag. Dan vlieg ik naar huis. Oké. Ik ga dus nu eventjes deze hele rit van vorige week alles even online invullen. En mijn bonnen en zo vast afhandelen, want dan is dat maar klaar. Kan ik dat opruimen? Bonnetjes genummerd. Afgesloten. Rit van gisteren, klaar. Ingevoerd, bonnen weg. Dan kunnen we beginnen aan het volgende deel van de reis. Dus, zijn nogal strenge regeltjes waar we ons aan moeten houden. Met 9 uur stilstaan. Dat is niet 8 uur en 59 minuten. En nee, dat is echt 9 uur, 0 minuten. Ik heb hier een heel handig overzichtje met de vuistregels. In de bus zit een tachograaf en dan stop je je chauffeurskaart in. En die houdt alles bij. En als je dan wordt gecontroleerd door de ILT, kun je precies zien wat jij de afgelopen 2 maanden, 56 dagen gedaan hebt. Dus het is belangrijk dat je dat allemaal, ten eerste dat je al die regeltjes volgt. Maar ook dat mocht er eens onverhoopt iets gebeuren, file, slechte weersomstandigheden, geen parkeerplek kunnen vinden, dat je te lang rijdt, langer dan toegestaan is, moet je dat kunnen verantwoorden. Daarom moet je altijd zorgen dat je je zooi goed op orde hebt. De belangrijkste regels: per dag mag je 9 uur rijden. En dat is in 2 blokken van 4,5 uur. En dan is er 2 keer per week mag je 10 uur rijden. Dus dat is 4,5 uur rijden, 4,5 uur rijden, 1 uur rijden. Je mag hem ook anders opdelen, maar dat wordt een te moeilijk verhaal. Nou, per week heb je dan ook een maximaal aantal uren. En per 2 weken heb je ook een maximaal aantal uren. Dus als je de ene week 56 uur hebt gereden, mag je de volgende week nog maar 34 uur rijden. Want je mag in 2 weken tijd maximaal 90 uur rijden. Na 4,5 uur rijden moet je minimaal 3 kwartier rust maken. Dus dat hoor je me vaak ook zeggen. Even 45 minuutjes maken, dat is dus de pauze. Ook die mag je opdelen, want dat is te veel uitleg. Een volledige nachtrust is 11 uur, maar je mag ook 9 uur rust maken 's nachts. En wij doen heel vaak overdag compenseren. Dus overdag sta je dan 3 uren stil. Bijvoorbeeld als ik een groep heb weggebracht, 3 uren wachten en weer terugrijden. Dan is hij al gecompenseerd. En anders mag je 2 keer in de week een verkorte rust van 9 uur maken. Met een dubbele bemanning. Dus dat gaan we volgende week ook doen. Dan mag je in een periode van 30 uur
Met z'n tweeën dus. Moet je minimaal 9 uur hebben gerust. Dus dat betekent dat je 21 uur hebt om te arbeiden. En je mag dus beide 10 uur rijden. Dus dat betekent dat je nog 1 uurtje hebt voor overige werkzaamheden. Koffers laden en zo. Wij als touringcarchauffeurs hebben nog een 12-daagse regeling. Dus dat wil zeggen dat je na een reis die langer is dan 6 dagen... dan mag de wekelijkse rust tot na de 12e opeenvolgende periode van 24 uur. We mogen 15 uur per dag werken. Maar als je in de nacht werkt, dan mag je maar 12 uren werken per dag. Werken, hè? Niet rijden. Er zit een verschil tussen diensttijd en rijtijd. Nou, goed. Vet handig. Dus daarom, dit uitgelegd hebbende, is het ook logisch waarom ik, als ik zondagochtend aankom bij mijn hotel in de Franse Alpen, waarom ik 9 uur rust moet maken. Want die bus mag dan niet meer verplaatsen. 9 uur lang niet. Dus een verkort dagelijkse rust. En dan rijd ik 's avonds naar Genève. En dan haal ik de pas eruit. En dan staat die bus daar een paar dagen stil. Eten besteld. Butter chicken en rijst. En naan. En cola. Ik bestel eigenlijk nooit. Nu via Uber Eats. Top. Ideaal. Zit hier verder niks in de buurt. Ik had ook geen zin meer om de deur uit. Want ik ben moe. Smakelijk. Ik ga douchen en naar bed. Nog even een normale nacht draaien. En morgen hopelijk overdag nog een beetje slapen. En dan knallen we morgen de nacht door. Lekker koesen. Tot morgen. Doei. Goedemorgen. Oh, heerlijk geslapen. Ik kan tot 10 uur ontbijten, dus dat doen we dan maar even. Wat gaan we eens doen vandaag? Ik denk dat ik even ga sporten vandaag. Dan weinig gegeten gedurende een lange tijd. En dan heb je die dan zeg maar zo heel dun worden, dat ze dan in plaats van billen. Ondertussen ben ik bezig met wat orde scheppen in mijn kledingchaos. Want ik wil eigenlijk alvast even alles in mijn koffer hebben wat ik zondagavond aan wil. En maandag in het vliegtuig. Want dan hoef ik daar in dat hotel maar 1 koffertje uit de auto te halen of uit de bus. En we gaan even sporten nu. Dan kan ik hopelijk straks lekker slapen. Hoe laat leven wij? Ja, 2:15. Als het goed is, kan ik hier er gewoon in. Nou word ik dus opgewacht door een man die net in de sportschool bij me kwam staan en vroeg of ik mee wat ging drinken vanavond. En daar heb ik dus echt geen zin in. Yo, wat gewoon. Ik ga hier natuurlijk kijken waar ik heen ga rijden. Kan toeval zijn hoor. Maar als je toch al een half uur naast me staat te kletsen en ik zeg ik ga naar huis. En hij zegt, oh ja, ik ben ook klaar. Dan is dat volgens mij geen toeval. Oh, daar komt hij aan, daar komt hij aan. Oh ja, zeker toevallig, meneertje. Zul je hem hebben? Hoi. Kijk, ik zit met het hotel ongeveer hier waar ik nu ben. Dat is ver buiten de stad Metz. Dit is de stad Metz, het centrum. Dus nou, dan zit ik weer ergens op zo'n industrieterreinachtig gebied waar ik nu ben. En daar is het aanbod aan restaurants ook niet altijd top. En ik moet zo gaan slapen en dan komt de bus vannacht rond middernacht. Nee, zie je, gaat pas open om 7 uur. Hier, nou wat hebben we hier? Let op. Subway zit hier, Burger King, McDonald's, ja. Deze is een pizzeria, sushi. Hier heb je nog een restaurant. Gaat open om 6:30. Wat is dit? Nou, ook allemaal meuk. Ja, wat hebben we er nog meer? Gesloten, gaat open om 6. Gesloten, gaat open maandag. Gesloten, patat. Dus het aanbod is niet heel geweldig fantastisch. Dat is toch jammer. Het werd een Mac. Ik zet mijn wekker om 10 uur. Morning. Het is 11 uur. Ik heb alles ingepakt, hoop ik.
En ik ben klaar om naar de wisselplek te gaan. Dat is ongeveer een kwartier, 20 minuutjes hier vandaan. Pieter zei dat ze nog 20 minuutjes in Luxemburg gaan stoppen. Zodat ze nog even kunnen plassen en shit kunnen inkopen. Ik heb net ongeveer 2,5 uur denk ik geslapen. En toen was er ineens een gillende keukenmeid in de kamer naast mij. Ik weet niet wat daar gebeurde, maar het was een bak herrie. Dat ik denk, nou, zoveel is er niet te beleven in die kamer. Moet je dan zoveel lawaai maken? Blijkbaar. En toen keek ik op mijn telefoon en toen zei Pieter, ja, ik ben eerder. Dus het kwam eigenlijk ook weer goed uit. Ik moet echt even koffie hebben, want nu, als ik nu zou moeten gaan zitten, dan hou ik het geen uur vol, denk ik. Ik ben bij Air de la Max bij Metz dus, langs de snelweg. Ik heb zo meteen ongeveer 6 à 7 rijuren nodig om in Les Arcs te komen. Dit is de route. Hij zegt 6 uur en 10 minuten en sowieso 1 keer pauzeren. En dan dat laatste stukje, dan rijd ik terug. Kijk, die onderste blauwe stip, zeg maar, dat is op de berg. Dat is waar de groep zit. En dat andere stipje, dat is het hotel van mij in Bourg-Saint-Maurice. Hoe eerder ik er ben, hoe beter. Want hoe eerder ik er ben, hoe eerder ik 's avonds ook weer mag rijden. Pieter rijdt nu net weg uit Luxemburg, zag ik. Ik ben ook al ingecheckt voor mijn vlucht, zag ik trouwens. Het duurt lang. Dat is ook weer kunstig. Ik sta daar bij La Max en de bus is daar al. Yo. Zul je me hebben? Nou, hoor maar. Ja, mooi. Alles binnen? Ja, alles binnen. Top. Heb jij nog iets van ons nodig? Of, Nee, eigenlijk niet. Glimlach. Ja, een glimlach. Nou ja. Lekker kussen. Doei. Doei. Saai. Ja, ik ben nou al kapot. Het wordt echt een hele... Je wil Red Bull zo bij je, toch? Moet ik gewoon koffie hebben. Ik heb een mobiel koffiezetapparaat bij me. Goedemorgen. We zijn gewisseld. Pieter, bedankt. Mijn naam is Tersa. Ik breng jullie naar Les Arcs. Yeah. Hoe gaat het? Is het gezellig? Goed zo. Nou, dan wens ik jullie verder een goede reis. Lief zijn. Als er wat is, ik zit linksvoor, beneden. Laat me weten. Goed, we rollen. Nou, mijn stuur zit ook meteen niet lekker. Ja. Wat is dit voor pomp ook? Even kijken, ik ben bijna een uur later weggegaan dan ik had gehoopt. Dus dat betekent dat ik niet eerder dan 9:30 in Les Arcs ben. En dan moet ik nog naar mijn hotel toe rijden. Dus dat wordt 10:30. Dus dat is... Dus dan kan ik 7:30 pas naar Genève, 8:30. Dus dan ben ik 9:30 pas in Genève of zo, morgenavond. 9:30, ja. Nou ja. Nee, later nog. Dus ik ben helemaal ruk. Maar ja. Die bus zit helemaal tot aan een nok aan toe volgepakt. Dus we moesten eerst nog even wat koffers verplaatsen en zo. En daar ben ik heel chagrijnig van. Ik ben nooit vrolijk als ik 's nachts rijd. Moet je gewoon niet tegen me praten. Ik zie hier echt tegenop tegen deze nacht. Als ik mij de hele nacht voel zoals ik mij nu voel, dan wordt het een hele taaie zit. Maar er zijn een heleboel chauffeurs onderweg, had ik al vernomen. Dus als ik mij slecht voel, dan ga ik gewoon bellen hoor, vannacht. Met mensen. Dan overleven we het wel. Ik heb trouwens nog nooit met deze bus gereden. De eerste keer dat ik met die ding weg ben. Dus alle knopjes zitten weer even net op een andere plek. Maar gaspedaal en rem zitten wel op dezelfde plek, dus dat scheelt. Het is trouwens gewoon 7,5 rijuur. Dus ik weet niet
op mijn app erbij kwam dat het 6 à 7 uur is. Het is gewoon 8 uur rammen hoor. Kom eens aan, hè? Wel een matige knipper voor de chauffeur, jeetje. Jongen, we gaan pauzeren. Graag om 6:10 weer in de bus. 4 uur en 24 minuten gereden. Chill. Het is nu 5:30. Cordon 6. We rijden weer. Ik heb eerste blok meer dan 400 kilometer gereden. 400 kilometer in 4 uur en 24 minuten. Dus dat is top. En nu is het nog 275 kilometer. En als het goed is doen we daar 3,5 uur over. En dan hoop ik dat ik genoeg tijd heb om weer beneden te komen bij het hotel van mezelf. Want anders moet ik nog 3 kwartier pauze maken. En daar zit ik niet zo op te wachten. Ik ben nu wel echt moe. Ik was het al. Maar het laatste half uurtje of zo, de laatste 3 kwartier, dacht ik net al... koffie. Ja.
is mijn dorp. Zo, allemaal weer wakker. Goedemorgen, welkom in de Alpen. Met een minuut of 10 zijn we in Les Arcs. En zetten we het busje even achteruit de straat in. En dan halen we hem leeg. Ik zou zeggen, neem lekker alles mee wat je bij je hebt. De bus gaat weg en die zien jullie voorlopig niet terug. Veel plezier, niks breken. Zullen wij nog even telefoonnummers uitwisselen? Ja. Want dan kunnen we voor zaterdag even contacten. Oké, mijne is 06 1307. Check. Tirza. Bus. Nou, dan kun je me altijd berichten mocht er wat zijn. Niet dat ik in de buurt ben, maar... Ik zit hier nog wel een beetje matig in, we zitten al best wel hoog. Nou, die auto. Er is wel wat gevallen. Ja, we zitten misschien nu nog net onder die sneeuwgrens. Het is nog maar 3 kilometer, maar het kan nog best wel een stukje omhoog gaan. Weet je misschien hoe koud het is buiten? Min 1. Oh, het buffet is gewoon open tot 1:30 vanmiddag. Oh. Nou, Kijk deze dikke laag, jongen. ja. Wat... Het is gewoon een hele muur. Bijna een vangrail. Je kunt wel mooi zeg maar, de laag zien die de eerst lag. Ja. Die is zo heel bruin. En dan weer de volgende laag zien we er wel weer. Sneeuwlagen zien kunnen schuiven. Het is ook te recht gewoon. Zo afgesneden. Ja. Oh, kijk nou. Het zonnetje Jij erop. Ja. Geweldig. Heel goed. Kijk, je snapt het meteen. Je ziet het busje. Leeg? Hier wel, ja. Deze ook? Wat leeg? Ja, er wil een auto langs. Nou, die wacht maar heel even. Jongens, zet eruit te maken van de auto. Yes. Last but not least. Ik neem het al 12 rij en los mee. Kijk. Fles wijn uit. Even moment. Yes, veilig. Mooi. Gearriveerd. Hoe laat leven wij? 10:10. Beetje later dan gehoopt. Nou ja, busje hebben we even opgeruimd met z'n allen. Dus dat is ook super. Oh. Ja, nice. Nu gaan we naar beneden een parkeerplekje zoeken en dan is het klaar.
In de tuin, bij ons in de tuin. En ligt hij 's nachts in zijn cabine, dan voelt hij zich verrekt alleen. Nou, rijd ik hier een parking op. Dat is blijkbaar alleen voor, weet ik veel, regionaal vervoer of zo. Dus nu klapper ik hem even achteruit de rotonde op. En dan moet ik heel ver weg parkeren. En daar heb ik toch weer zo'n bloedje scheid, vieze hekel aan. Dan sta ik weer ergens achter in het scheiddorp. Oh. Ik ben moe. Ik moet stoppen met rijden. Het is mooi geweest, anders kan ik vanavond niet weg. Nou, we kennen het gejeuzel wel. Het gaat weer allemaal niet zoals het op papier staat. Maar dat is geen nieuws. Oh nee, het is nat. Ik dacht dat het ijzig was. Nou, hier staan alle Hollanders. Gezellig. De gaybo. Hey. Chauffeurs. Kijk, allemaal Nederlanders. In het hotelkamertje. Heel klein, maar wel heel schattig. Het is tenminste knus. Ben hier toch maar even. Hallo. Kijk nou hoe lief. Frans balkonnetje. Zonnetje erbij. Kwart voor 5. Powernap je gedaan? Ik voel me net een dakloze. Ik begin eruit te zien als een dakloze. En ik ga nu naar hotel nummer... weet ik veel hoeveel deze week. Ik zal het tellen voor de grap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hotel nummer 6 in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dagen. 1, 2. Ja, 6 hotels in 9 dagen. Oh, is toch prima. Over 3 uurtjes moet ik ook weer rijden, hè? 3. En ik heb honger. Ik heb nog niet ontbeten vandaag. Ik heb niet geluncht vandaag. Dus dat gaan we nu doen. Yeah. Ik vind het heftig. Het is voor je ritme totaal niet goed wat ik hier aan het doen ben. Als ik al een ritme had. Ik heb zo'n vermoeden dat... Even kijken... Dat rode, daar ergens, een van die gebouwen... Dat is waar mijn groep zit. Ik weet het niet zeker. Ik kan het moeilijk zien vanaf hier, zeg maar. Best schattig hier trouwens. Best leuk dorpie. Ik heb mijn spullen bij de bus gebracht. Geweldig. Alle restaurants gaan hier pas om 6 uur of 6:30 open. Ik mag toch pas om 8 uur. Stipt 8 uur. 8 uur en 0 minuten mag ik rijden. Ik zal eens even kijken voor de wissigheid hoe ver dat is vanaf hier. Geneva. Want de vorige keer was het bijna 2,5 uur rijden of zo. Of 2 uur en 3 kwartier. Alleen ik ben nu natuurlijk al beneden in het dal. Ja, 2 uren. Oh, nou dat scheelt alweer. Ik weet niet of ik al had uitgelegd waarom we de vorige keer
Max en ik wel in één keer naar Genève gingen en daarna naar huis vliegen en waarom dat nu niet lukt. Nou, ik heb denk ik iets meer dan 8 rijuren benut vannacht. 4 uur 24 en 4 uur. Ja, dus 8,5 uur. En ik mag er 10 maken. En het is dus vanaf hier nog zeker 2 uur naar Genève. Dus dan zou ik gewoon een half uur tekort komen. Dus daarom kon ik nu niet meteen naar Genève. En trouwens, het was ook lang zat hoor. Ik was er ook echt zat van zo net. Onder de vorige video had iemand gecomment van al die blikjes en zo op de grond en flesjes. Van ja, die moet je bewaren en inleveren voor een leuk zakcentje. Nou, dan heb ik al dat geplakken en die troep in de auto. Ik neem die vuilniszak altijd wel mee terug naar Nederland. Maar wij verzamelen op de zaak zamelen we het in voor de voedselbank. Al onze emballage. En dat is zo een paar €100 in de maand of zo. En dat krijgt de voedselbank dan. Dus prima. Van alle bussen dan, hè? Een paar €100. Maar dan was er nog iemand die zei, moet je eigen kussen meenemen. Ja, dat kan inderdaad. Ik had immers even lopen zeiken over dat ik steeds van die slappe rotkussens heb. Ja, ik ga niet ook nog een kussen meezeulen. Dat vind ik goor. Ja, ik heb daar geen ruimte voor. Och, ik moet nog meer troep meenemen. Ik heb al een kango gevuld aan zooi mee, iedere keer. Oké, dan het volgende stukje planning. Morgen, vliegtuig naar huis. Mag ik natuurlijk alleen een tas mee, 1 stuk handbagage. Dus ik had al even een lijstje gemaakt. Ben ik eigenlijk al de hele week dingen aan het opschrijven die mij te binnen schieten, die ik mee moet nemen in die tas. Nou, sowieso mijn laptop en zo natuurlijk. Mijn riem, mijn gilet en mijn sjaaltje. Want woensdag stappen we thuis weer op. Mijn werkschoenen, mijn werkjas. Dat soort dingen allemaal. Vieze was. Anders heb ik niet genoeg. Make-up, opladers. En mijn chauffeurspullen. Dus eigenlijk mijn TomTom en zo. Nou, de 9 uurtjes staan erop. 9 uur en een paar minuten. Want ik zat te dromen. We rieën. We gaan. Het is 189 kilometer. 2 uur en een kwartier ga ik daarover doen. Geweldig. Muziekje aan, kacheltje aan, broek aan. En dan gaan we. En iedereen toch werken moet. En ik zo in het leven sta. Handen aan het stuur, kopie op de baan. Dit is mijn leven, zo kan ik alles aan. Dagenlang van huis, bijna ver van jou. Zo gaat het lieverlee. Vlei hoe zachtjes ergens neer. Dat je het niks vindt. Ba, ba, ba. Als ik het gaspedaal intrap, relaxed in mijn cabine. Nee, voor geen goud of een miljoen. Ja. Ja, Rits. Rij maar door, waar zijn stuur en wielen voor. En een weg die op je duimpje kent. En formeel die naam die zij. Als je mij gelooft, dat je mij gelooft. Liefde zo graag willen geven, maar het spijt mijn eigen lief. Ik zal Wachten. straks zullen ze zeggen. Hij is bekend. Hoe is de nacht om stil te staan? Dus zul je daar beginnen. Hier is mijn hart, hier is mijn hart. Jou in mijn stil ontdekt. Het hart dat ik hier de leven had woon, Thomas kan doen. Dus zul je daar beginnen. Geen over varus rennen. Ooit was toen ooit brood.
gearriveerd. Het allerbelangrijkste. Eindland, Zwitserland. Mijn chauffeurskaart. We staan geparkeerd onder dat, ja, wat is het, viaductje ding. Ik heb al mijn accessoires uit de cockpit gehad en dat neem ik weer mee naar huis. Omdat we dus woensdag dubbelbemand opgaan. Dus ik heb al mijn spullen nodig. Dus dat heb ik weer ingepakt. Dus hier staat nu gewoon een kaal busje. Mijn koffer laat ik in het hotel. Even zien, het is nou 11 uur. En die bus die staat hier tot vrijdag of zo. Even zien, heb ik sleutels? Ja. Ik ga nu naar het hotel lopen. En ik moet nog een stukje met de metro. Ik ga een stukje met de tram, bedoel ik. Zo, die is dicht. Expectations. Reality. We gaan eens even professioneel zwart rijden. Oh ja, in de cracklift. Ik ga morgen voor de tweede keer in mijn leven alleen vliegen. En toen ik in Salau was met Pieter naar huis vloog, toen liep ik klakkeloos achter Pieter aan. En hier een paar weken geleden vanaf Genève met Max liep ik klakkeloos achter Max aan. Dus dat is ook weer een ervaring. Want ik ben echt zo boomer als de pest als het op vliegen aankomt. Dat doe ik echt nooit. Ja, voor werk. Maar dan let ik niet op. Nou, lekker bezig. Hoe vind je zelf dat het gaat? Ik heb trouwens helemaal niet gekeken in welk hotel ik zit. Maar ik ga ervan uit. Hetzelfde hotel als de vorige keer. Oh, dat zou het zijn. Hallo. Bonsoir. Have a reservation. Veenstra reizen. Oh no. Somewhere else. Ja. Different hotel. Oh, wat onhandig. Hotel bij de bus vlakbij. Het ging te mooi. Het ging allemaal al te mooi. Dan kan ik weer terug naar de bus. En nog actief zijn lopen. En dan morgenochtend weer dit stuk afleggen. Oh, waarom kunnen we nooit eens hetzelfde hotel hebben? Dat als je eens 1 keer ergens komt, wat goed is, dat het dan de volgende keer weer anders moet. Kloten, ja. Dat is echt kloten. Jeetje, wat een mooie bus staat hier. Goh. Oh, wat dom dit. Als het goed is, daar het hotel. Ja. Ja, merci. Have a nice evening. Wc, douche. Dit is echt standaard Ibis, dit allemaal, zo'n douchehok. Mooi. 11:45. We zijn in Genève in het hotel. Dag 9, einde. Douchen, couchen. Tot morgen. Morning. Maandagochtend 6:30. Dag 10. We gaan zo naar huis vliegen. Kort nachtje. Ik heb alles alweer ingepakt. Koffer in de bus dumpen en dan verder lopen naar het vliegveld. 1,5 uur lopen of zo. Ik kwam op het geweldige idee om met de bus te gaan. Is de bus te laat en nu rijdt hij daar. Als ik zelf mijn brein moet gebruiken, ben ik ook weer veel slimmer. Dan werkt die ineens. Maar weer is veel te vroeg. Ik vlieg om 9:30. En ik ben al ingecheckt, zeg maar, door de poorten heen.
Schiphol. Bedankt, mannen. Treinkaart en lunch. En ik ben nu beneden in Schiphol. En over een kwartier of zo gaat mijn trein. Ik ga rechtstreeks naar Groningen en van Groningen naar Buitenpost. En in Buitenpost staat mijn auto. Groningen nog even overstappen naar Leeuwarden. Nou, we zijn weer in Buitenpost. Het treinstation zit bij ons op het industrieterrein, dus even een heel klein stukje lopen. Het is maandagmiddag, bijna 3 uur. Dit was dag 10 van de reis. Morgen even thuis. Snel mijn vuile was wassen en drogen en weer meenemen. En dan gaan we woensdagochtend heel erg vroeg weer met een busje dubbel bemand naar Genève. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je hem leuk vond en als je ze kunt missen, laat dan even wat highpunten achter. Want dat gaat echt super. We staan steeds op nummer 1 of op nummer 2 van Nederland. Dat vind ik echt heel leuk. Dank jullie wel. Tot de volgende. Dit is nog eens thuiskomen. She's flying through the air. Behind the wheel, she's a legend out there. From Paris to Prague and the Alps so white. Touring on tour, she's chasing the night. Zo, hallo. Welkom bij mijn vrije dag. Oh, ik verraad zo helemaal niks, gelukkig. Ik was net bij Omroep Friesland. Op de radio. Want zij gingen mij dingen vragen over busrijden. Ik plak het wel even in beeld. Goedemiddag. Bij Omroep Friesland. Een vrouw van 26 achter het stuur van zo'n grote touringcar. Nou, dat is dus net alle dagen. En al heel dan die en dit haar werk ik nog deelt op TikTok en YouTube. Teresa Peters, die riet mij een bus door heel Europa. En ze liet haar volgens mij genietje van het alles. Van tanken, ontsneerkettingen ontwaan en ik van haar vrije momenten onderwijs. En intussen volg je al duizenden mensen al haar avonturen online. Teresa, een goeiemiddag. Goedemiddag. Wat mooi dat je hier bent. Ja, leuk. Ja, viel het ik wat onwennig? Geen grut stuur, Faddy? Of... Ja, dit is wel even wat anders, ja. Ja, dat is wel even wat dan. Ja, de bus 26. Wij kennen al die avonturen volgen. Terug heel Europa op TikTok en YouTube. Krijg je een soort reacties op die filmpjes? Jawel, ja. Ja, op YouTube vooral. Heel veel mensen die geen idee hebben van het werk en zo. Dus die verbazen zich door wat er allemaal bij komt kijken. Maar het is meestal wel positief. En dan denk ik, nou, wat leuk. Geen idee. Ik doe gewoon mijn werk. Waarom heeft je betocht van, goh, ik lid dit onder mensen Sjen? Er was een andere YouTuber die zei, dat moet je ook gaan doen. Die zit op de vrachtwagen op de sleepauto, Tow Truck Tim. En die zei, dat moet je gaan filmen. Ik zeg, ja, maar wat heb ik nou te vertellen dan? Ja, geen idee. Ja, nou, het was dus heeft wel een jaar of zo tussen gezeten. En ik toch maar een cameraatje. En ik denk, nou, zullen we eens kijken. Dus de eerste video was naar Parijs. En die werd eigenlijk meteen best wel goed bekeken. Ik denk, nou, dan gaan we door. Ja. En wat list alle je Sjen? Wat kunnen mensen mooi zien? Ja, van alles. Ik film stukjes van de weg en dan vreemde inhaalacties van andere bestuurders. Maar als de groep eruit is, dan weet je eigenlijk niet wat de chauffeur doet. Dus dat film ik ook. Wat doe je eigenlijk als je 3 dagen ergens vrij hebt? Of als je wel elke keer moet rijden. En dan zie je dus ook dat die dagen eigenlijk veel langer zijn dan alleen het halen en brengen van zo'n groep. Want je zit altijd met parkeerplekken die niet te vinden zijn. En dingen die je dus niet mag doen, maar soms wel moet doen. Nou, er loopt toch heel veel rare dingen aan eigenlijk. Ja, wij krijgen de meeste respons op?
dat het best wel zwaar is, ook qua sociaal misschien. Dat het onderschat wordt, denk ik. Dat je de hele dag aan moet staan. En eigenlijk, ja, je had het net over een goed humeur. Dat hoop je te hebben de hele dag. Maar er gebeuren wel eens dingen dat ik denk... en dan zit ik mezelf echt te verbijten en zo. Ja, en dat mag net altijd witte litten verzels. Nou, ja, er slipt wel eens wat uit. Er slipt wel eens wat uit, ja. Want wie het altijd een droom van die om op de touringcar te rijden? Nee, niet echt. Het is zo gekomen. Hoe dan? Ja. Hoe komt Soks? Ja, ik moest na de middelbare school een studie doen. Nou, dat moest niet, maar dat ging ik doen. Vond ik niks aan. Toen ben ik gaan werken. Altijd onderweg geweest. Taxi, PostNL-bus, dokterswacht gereden. En ja, ik denk dat moet groter, dat moet meer uitdaging hebben. En toen kwam ik bij busrijbewijs en toen kwam ik bij touringcarchauffeur terecht. Dus zo is dat gegaan met een hele omweg eigenlijk. Ja, en hoe wie die eerste rit, wist u dat nog? Och, nou, de eerste rit, de eerste 2 maanden vooral vet spannend. Je haalt je rijbewijs en dan kom je bij zo'n bedrijf binnen. En toen heb ik eerst gewoon met lege bus wat geoefend eigenlijk. Want ik kwam van met het lessen, dan heb je er een naast zitten. En dan moet je alleen op pad. Nou ja, en toen op een gegeven moment kwamen dus voor het eerst mensen erin. Nou, dan scheid je hem wel. Want ik had toen net die middags volgens mij mijn chauffeurskaart opgehaald. Die heb je nodig om te kunnen rijden. En toen was het meteen, ja, we hebben je eigenlijk meteen al nodig. Nou, daar ging ik. Oh, ja. Dus meteen ook, gewoon maar gegaan. Ja, dat was spannend. Maar het ging wel goed. Ja, dat ging wel goed. Ja, collega die zat er wel bij, maar ja, toch anders. Je bent er heel erg bewust van dat er mensen meekijken. Dat is eigenlijk het meest spannende eraan. Die in de bus zitten en die dan sjuggen hoe sto het dost. Ja, ze vinden vast allemaal iets. Ja. En dus je gaat heel bewust rijden. Heel voorzichtig misschien wel zelfs. Ja. En dat is intussen wel verhoren? Ja, zeker. Ja? Ja. Is het helemaal vertrouwd? Ja, nou wel. Ja, ik had het er vanochtend nog over met een collega. En ik werk er nou 3 jaar. En ik dacht, dit is eigenlijk dan de eerste winter dat ik helemaal lekker ook door gladheid en zo rij. Weet je wel? Ik weet gewoon nu helemaal goed hoe ik die bus het beste... Nou ja, onder controle houden is niet het juiste woord. Dus baas door de bus. Ja, zeker. Ja. En dat gevoel heb ik nou zelf ook. Dat ben ik natuurlijk altijd wel. Maar dat heeft zeker een goede 2 jaar gekost voordat ik dacht van... Nu kan ik alles. Ja. In de zin van het besturen. En qua mensen valt er nog heel veel te leren. Qua ritten, qua reizen. Maar ja... Maar de bist aardig vertrouwd is op die bus. De bist soms ik dagen van huis. Hoe is dat te combineren? Mijn vriend, de bist hartstikke jong. Dus misschien stappen, dat soort dingen. Is het makkelijk? Nee, dat is het korte antwoord. Nee, ik heb die lange reizen weet ik wel een maand of 2 van tevoren. Waar en hoe lang ik wegga, waarheen en hoe lang. Maar... stel er is een jarig en die heeft een feestje en dat is op een vrijdag en dat zit midden in mijn werkweek in het buitenland. Dan zou ik dus de hele week vrij moeten nemen voor dat ene feestje. En dan denk ik, dat vind ik eigenlijk wat overdreven. Dus dan ga ik wel aan het werk en dan ben ik dus niet op het feestje. En zo is het vaak. En als ik thuis kom is het vaak ook geen weekend meer of net een rare tijd dat iedereen gewoon werkt. Dus Maar kist er om wennen of is dat iets van stinks van nou, dat zoek mijn baan ik nog wel weer voor op Jan wollen? Nee, ik vind het wel prima. Ja. Ik doe onderweg heel veel leuke dingen ook. Dus daar maak je vrienden of je ontmoet mensen. Dus vorige week was ik in Oostenrijk en dan heb ik geapres-skiet. Nou, dan heb ik toch mijn feestje weer gehad. Dat is gewoon niet zo moeilijk. Schitterend. En dat kunnen wij dan weer zien op die social media. Zeker. Ja, waar kunnen wij daar volgen, Tirza? Tirza on Tour op Instagram, YouTube en TikTok. Tirza on Tour. Ik hoop dat nog hele mooie tours maken, Tirza. En leuk dus hier even in de studio weer eens. Dankjewel.